In het rijke archief van de VRT heb ik honderden boeiende mensen gevonden. Ze hangen hier achter mij aan de muur en ik ben dringend op zoek naar hen, want ik zou hen graag willen spreken over hun bijzondere bijdrage aan 65 jaar openbaar omroep. Goedenavond, dames en heren. Niks zo plezant als mensen terugvinden die we zochten en die dan nog eens in de studio mogen uitnodigen. En dat is vandaag ook weer heel goed gelukt. Kijk maar. Iedereen die hier vandaag is, is al eens op televisie geweest. Voilà, het publiek zit weer vol met mensen bekend van televisie. Ik ben heel blij dat jullie er allemaal zijn. Welkom bij Van Algemeen Nut. Welkom, Luc. Dank je wel. Luc, ja, jij bent ook ooit eens op televisie geweest. Je hebt eigenlijk ook bijgedragen aan de opdracht van de openbare omroep. En die is al, Luc, sinds 1953. Informeren. Informeren, ja, het journaal en zo. Ontspannen. Ontspannen. En veel leren, hè. Als jij terugblikt op je carrière bij VRT, aan welke pijler heb je dan het meest... Ik denk dat dat duidelijk is, hè. Entertainen, dat zat al van kinds af aan in het bloed. Ik zou ook voor niks anders, denk ik, nuttig geweest kunnen zijn. Maar ik heb mezelf ook geamuseerd. Dat is ook belangrijk, hè? Ja. Ik ben ook geëntertained dankzij het vak dat ik heb mogen uitoefenen. Dat is eigenlijk een dubbele van algemeen nut. Jij was van algemeen nut voor de kijker. En... Maar de kijker was ook van algemeen nut voor mij. Kijk aan. Luc. Ja, Luc. Je zit hier vanavond niet alleen. Ik ga nog iemand erbij halen die ooit op televisie is geweest. Ben je benieuwd? Ik ben heel benieuwd. Ja, kijk. Welkom, Jozef. Goedenavond. Hallo, dat is Luc Appermond. Dag, Jozef. Dag. Ik ben Luc. Ik ben Jozef. Ja. Jozef is begrafenisondernemer. Oh, wat erg. Alleen wat goed. Maar je bent ook ooit op televisie geweest. Dat klopt. Ja, we gaan daar straks over spreken, Jozef, want ik zou met Luc willen beginnen. Luc, ik heb jou en Bart, je man, ongeveer 10 jaar geleden leren kennen. Dat was niet zo lang nadat Vlaanderen te weten kwam dat jullie eigenlijk een koppel zijn. Mm-hmm. En dat al sinds 1979, als ik het juist zeg. Bart zegt dat altijd, ja. Ik zeg altijd 80, maar... Ja. Ah ja, ergens tussen 79 ja, en 80. Laten we het zo. Laten we het daarop houden. Oude jaar misschien, de overgang. Het is heel mooi om te zien, Luc, hoe jullie vanaf... de dag dat wij wisten dat jullie samen waren, jullie liefde delen met de rest van Vlaanderen. We hebben jullie al vaak op televisie gezien samen. Maar ook voor we wisten dat jullie een koppel waren, zijn jullie samen regelmatig op televisie geweest. Ik heb heel veel van die fragmenten opnieuw bekeken. Oh god. Ja. En ik moet zeggen, ja, met de kennis die we nu hebben, zie je toch andere dingen dan toen we... toen naar die beelden keken. Dat kan ik mij voorstellen. Luc, je hebt in je carrière misschien 10.000 mensen aangekondigd? Veel in elk geval. Ja. Ja, dat wel. Het waren er heel veel. Goedenavond, dames en heren. Wij waren vanavond voor u en met onze showboot 8 stuurman. Dames en heren, Jean Toet Stielemans. Lilian Saint-Pierre. Tony Servi, Johan Verminnen. En met zijn komst zijn we heel erg gelukkig. In Showbiz Time, Billy Ocean. Daniel Davis. De Kreuners. De Strangers. Margriet Hermansen. Dames en heren, hier is Mr. Tom Jones en Kees. Mr. Demis Roussos. Heel wat grote sterren, waaronder ook de man van je leven. Hier is Bart Kael. Bart Kael. Bart Kael. Bart Kael. Zeg alsjeblieft. En daar was hij dan. Toch een schoon manneke, hè? Prachtige man. Ja, hoe was dat om hem aan te kondigen? Vreselijk. Je moet je voorstellen, ja, onze familie, vrienden, intimi, die waren daarvan op de hoogte. Maar ja, ik kom uit een generatie dat je eigenlijk je privéleven niet deelde. Ik heb bijvoorbeeld jaren met Armand Pien samengewerkt. Ja. Ik was omroeper op de eindregie. Dat was de Weerman vroeger? En dat was de Weerman. En ja, wij zaten elke avond samen in de studio. En we gingen ook samen naar de kantine als we tussen de programma's door iets moesten eten. Ik heb tot bij zijn overlijden nooit geweten
dat hij getrouwd was en dat hij geen kinderen had. Dat heb ik pas vernomen bij zijn overlijden. Wij praten wel over allerlei dingen, maar over privéleven werd eigenlijk weinig of niet gepraat. Maar het vreselijkste wat ik moest doen, dat was Bart aankondigen. Dat was voor mij heel moeilijk, omdat, ja, hoe moest je dat doen? Je kon dat niet delen met het publiek. Nadien was dat veel gemakkelijker. Nu zeg ik altijd, dames en heren, er komt nu een artiest. U kent hem allemaal, maar ik ken hem beter. Bart Kuijl. Nee. En dat ging er voor. Ja. Nu, ik kan me inbeelden toen dat het niet evident was. Je beroep is presentator. Was dat moeilijk om objectief te zijn als je Bart aankondigde? Tuurlijk. Ik wil zeker nooit het idee geven dat hij voorrang heeft op andere artiesten. Voor mij, als ik werk en ik moet aankondigen, dan staan voor mij alle artiesten staan die allemaal even centraal. Dat siert je. Eigenlijk heb je dat altijd goed kunnen wegsteken. En toch hadden we het kunnen zien. Waar? In de Pak de Poenshow, een programma dat je in de jaren 80 een aantal seizoenen gepresenteerd hebt, moest je veel artiesten aankondigen. Daar zaten ook regelmatig zangers, zangeressen in. En jij besliste telkens hoe lang het applaus achteraf mocht duren. Kijk, dit is Tina Cellini, die het applaus in ontvangst mag nemen. Eens kijken hoe lang dat van jou mag duren. Het publiek is enthousiast in het Amerikaans theater. Tina Cellini. Voilà, 16 seconden. Hè? Dit is Elisa Wout. Die zat er ook in. Eens kijken hoeveel applaus die van jou krijgt. Dames en heren. Die krijgt 15 seconden. Daarna is het de beurt aan Philippe Swan. Die krijgt van jou ook een applaus. Wel geteld 16 seconden. En ook Bart is de gast. En eens kijken hoeveel seconden applaus die krijgt. Dat 31 seconden, dat is het dubbele van al de rest. Ja, het zal toch niet aan mij gelegen hebben, want... Ontkenning. Ja, misschien. Ja. Nee, maar ik ben blij dat je me daar even mee confronteert. Maar wat had hij toen aan? hij kleedde zichzelf. Ja, hij had een stylist, maar ja? Zo zou hij toch vandaag niet meer binnen mogen. De allereerste keer dat Bart op televisie kwam, was jij er ook bij? Meen nog, je moest hem aankondigen. Eurosong, preselectie, ja. 1983. Er zat eigenlijk heel veel in die aankondiging. Je wou zeggen hoe fantastisch hij was, dat Vlaanderen moest kennismaken met die prachtige artiest die zijn eigen nummers schrijft. Zeg, niet overdrijven, hè. Nee, maar ja. Jij bent heel fier. Jij wil eigenlijk zeggen, dames en heren, dit is de man van mijn leven. Met... Nee, dat wou ik helemaal nog niet zeggen. Nee, maar in gedachten. Ah ja, in mijn gedachten. Eigenlijk zeggen van, kijk, dit is de man van mijn leven met wie ik al 4 jaar prachtig leven leid. Maar je moest objectief Bart aankondigen, net als al de andere kandidaten. En dat heb je als volgt opgelost. Dames en heren, Bart Kuijl. Hij komt uit Oudenaarde en hij zingt voor u het liedje Symfonie. Kandidaat 6, Bart Kuijl. Meisjes, bakvisjes, uw droom wordt waar. De ideale jongeman bestaat. Vervolgens zeg je dat hij graag iets aan elkaar paart. Hij paart stoere mannelijkheid aan gevoelige romantiek. Allee. Kuijl. Ja, en dan maak je... Is uw leven. Dan maak je toch een subtiele verwijzing naar jezelf, Luc. Oude instrumenten zijn zijn passie. In gedachten zit jij duidelijk al ergens anders, Luc. Nee. Strelen beroeren zijn vingertoppen. Oh, lees, zeg, alsjeblieft. Maar als hij zich een doel gesteld heeft, dan ontpopt deze stille jongeman zich tot een vervaarlijke doordouwer. Dat moet. Want de weg naar München is een glibberig pad. Kijk, dat vind ik nu het vervelende aan die archiefprogramma's. Oh. Ja. Oh. Ja, het is wel recht uit het hart, hè. Kijk, wat een fantastische man, mooie man, wat een talentvolle artiest. Eigenlijk wou je zeggen, ik ken hem al lang, ik weet dat hij goed is.
meisjes, bakfisjes, alsjeblieft geniet ervan, want hij is het waard. Absoluut, ja. Ja. Herinner jij het programma Showbiz Time nog? Ja, ook, ja. Het was een muziekprogramma dat je een aantal jaren gepresenteerd hebt, waar binnen- en buitenlandse artiesten de revue passeerden. Zo ook Bart. En ik heb een fragment teruggevonden waarin jullie op een bijzondere manier elkaar ontmoeten. Je ziet erg rustig en je komt eigenlijk maar zelden of nooit een boot tegen. Maar als ik even naar die steiger kijk, dan zie ik daar in de verte toch een roeibootje. Ja, ja. Is daar nog een passagier op komst? Ja, ja. Het is misschien wel de passagier van je dromelijk. Ja. Kijk, het is Bart. En ja, dan moet je doen alsof je die passagier voor het eerst ziet die dag. En wellicht hebben jullie 2 uur ervoor samen nog gezellig ontbeten. En dan is het de bedoeling dat de passagier bij jou aan boord komt en je voelt echt de spanning. Normaal zouden 2 mensen die elkaar kennen nu toch elkaar begroeten. Maar nee, Bart zegt niks en jullie doen precies alsof de andere het niet is. Zo, en daar is onze passagier aangekomen met dit luxueuze overzetjacht van Weert. Ja, Bart, je zult even acrobatentoeren moeten halen. Uithalen bedoel ik. Kom er even op, ja? Oké, spring maar over. Je hebt dat vaker gedaan, hè? Dat is toch even de privé gesprek. Dat is een mop die we nu pas begrijpen. Bedankt, schipper. Zo. Ja, de schipper die druipt af en die heeft niet het flauwste vermoeden dat jullie al 4 jaar samen zijn. En dan brengt Bart een nummer waarin hij weer de bakvisjes doet wegdromen. Zie je de alle meisjes zomaar op een rij? Toen zag ik Doreen met haar mooie blonde haren. Er wordt flink gestoeid tussen Bart en Doreen. En dat terwijl jij discreet even weg bent. Discreet? Ik keek het allemaal door het venster na. Ja. Ja, dat noem ik professioneel zijn, Luc. Proberen, hè. Ja, ja. Alles voor het vak, hè. Alles voor de showbiz. Het was dan ook showbiz time. Daarom. Voilà. Nu, je had af en toe ook Bart de gast in een talkshow. Heb je daar nog herinneringen aan? Nee, eigenlijk... Heel weinig of niet, nee. Op een bepaald moment ben je naar VTM getrokken. Had je een talkshow, Luc heette die. En daar had je ook Bart de gast. En dan moest je hem interviewen. Je moest hem eigenlijk vragen stellen waar je eigenlijk het antwoord al lang kent. Op wist. Ah, ja. En dan moet je eigenlijk een beetje doen alsof je het niet weet. Comedie spelen. Ja. Dat was in 1991. Jullie waren toen al een dikke 10 jaar samen. Woonden jullie toen al samen? Nee. Toen nog niet? Nee, toen nog niet. Hij moet blijkbaar toch een soort repetitieruimte gehad hebben waar hij dan regelmatig jamde, Bart. Weet je wat jammen is, Jozef? Absoluut. Ja. Samen proberen iets te spelen. Ja, inderdaad, muziek, samen muziek. Ik speel geen muziek, ja. Hè? Nee, daar twijfel ik niet aan. Nee. Oh. Laat ons snel eens kijken. En nu mijn volgende gast. Hij is fulltime zanger en parttime presentator. Over zijn nieuwe cd en de nieuwe Soundmixshow praat ik graag nu met Bart KL. Dag Bart. Hallo. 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 Ja Bart, ik zei fulltime zanger, parttime presentator. Komt weer een nieuwe serie Soundmixshows eraan? Ja, heel binnenkort. We zijn dus net gestart met de voorrondes van de Soundmixshow. En het wordt telkens maar moeilijker en moeilijker om hele goede kandidaten te vinden. Ja. Zeg, het loopt lekker met jouw carrière, hè? Ik heb trouwens gelezen vorige week dat je bent moeten verhuizen. Moeten verhuizen. Mijn huurcontract liep ten einde. En ik ben nogal een wispelturig iemand. Ik ben iemand die nogal bijvoorbeeld 's nachts graag liedjes maakt en componeert. En ik woonde in het centrum in Brussel in een flatje. Het was eigenlijk een beetje te klein ook. En ik mocht er niet te veel lawaai maken. Nachtlawaai, ja. Ja, en nu ben ik in een aparte huis gaan wonen. En daar kan ik nu zoveel... De hele nacht jammen. Voilà. Ja. Nee, hoor. Ja, je zag er de week nadien ook wat moe uit. Misschien van dat nachtelijk jammen. Ja. Nu we weten wat jij toen allemaal dacht, vind ik eigenlijk dat we die fragmenten op de juiste manier terug in het archief moeten zetten. Klopt. Eigenlijk zou jij luidop die gedachten moeten inspreken op die fragmenten en dan kunnen we die nadien terug in het archief zetten. Zou helemaal akkoord. Een goed idee zijn. Hè? Nu, om te zien wat dat zou geven, Luc, heb ik het zelf al eens geprobeerd. Ik heb al eens een aanzet gegeven. Maar als ik even naar die steiger kijk, dan zie ik daar in de verte toch een roeibootje. Ja, ja. Is daar nog een passagier op komst? Ja, ja. Dat is mijn Marie-Louise. En die gaat graag wild tekeer. Dat is Bart KL. Zo lekker met die leren vest, maar ook zonder die leren vest. Ja,
Oké, spring maar over. Zoals vorige week zondag. Je hebt dat vaker gedaan, hè? Ah ja. Hey gasten, boekt een kamer, hè? Zo. Kandidaat 6, Bart KL. Oh, Bart KL. Meisjes, bakvisjes, uw droom wordt waar. De ideale jongeman bestaat. Maar bakvisjes, he's mine. He's all mine. Bart KL. Oude instrumenten zijn zijn passie. En als we straks thuiskomen, doen we een quatre-mains. Strelen beroeren zijn vingertoppen het klavier. Dat doe je goed, mijn virtuoze stier. En nu mijn volgende klas. Ja. Zeg, het loopt lekker met jouw carrière, hè? Ook tussen ons loopt het lekker, hè? Ja, lekker. Ik heb trouwens gelezen vorige week dat je bent moeten verhuizen. Ik ben nogal een wispelturig iemand. Ik ben iemand die nogal bijvoorbeeld 's nachts graag liedjes maakt en componeert. En ik woonde in het centrum in Brussel in een flat, kan ik nu zoveel... De hele nacht jammen. Voilà. Ja. Dat weet je toch, Luc. De hele nacht lekker jammen op oud instrument. Het is helemaal anders nu. 24 jaar geleden zat er slecht nieuws in het journaal. Het pausbezoek aan ons land wordt uitgesteld. De paus heeft zijn been gebroken. Ja, dat is jammer, want exact een jaar daarvoor zat er goed nieuws in het journaal. De paus komt over een klein half jaar voor de tweede keer naar ons land. Het ging over paus Johannes Paulus II. Luc, de paus die altijd de grond kuste. En de bloemen uit Nederland. Ja, spectaculair nieuws. De paus komt naar België voor de zaligverklaring van pater Damiaan. En jullie hadden in Tremelo grote plannen, Jozef. Absoluut. Ja, wat stond er eigenlijk allemaal op het programma? Wel, het bezoek aan het geboortehuis van pater Damiaan. Ja. En het was de wens altijd van de paus om ook een ontmoeting te hebben met de plaatselijke bevolking. Oh ja. Wij hebben dat iets anders opgevat door een groot massaspel te organiseren. Ja. Met een stadion te bouwen in het midden van het dorp. En iedereen van Tremelo daarbij te betrekken. In een evocatief massaspel. Zoals ja. dat heet. Ja. Ja. Wauw, ambitieus en Luc. Ja. Maar hij is toch niet gekomen? Oh, wacht, Luc. Heb ik nu de clue om zin? Nee, absoluut niet. Er is nog geen clue. Ja. Nee, dus jullie gingen een groot massaspectakel. Inderdaad. Enceneren. De VRT ging dat uitzenden. Dat ging live en rechtstreeks dus absoluut. Uitgezonden worden. Ja. Het is een vrij gelovige gemeente, hè? Of zie ik dat verkeerd? Toen toch, ja. Toen, ja, iedereen. Ja. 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 Tremelo liep eigenlijk over van goesting om de paus te ontvangen in hun prachtige gemeente. En daarom werd heel Tremelo afgestoft. Het rijkt waar de paus langskomt, wordt spik en span gemaakt. Zelfs de bermpaaltjes, want ja... ja. Als de paus komt, dan moet dat een beetje proper zijn. Hè? Is dat alleen dit paaltje? Ja, alles tot in Tremelo. De groendienst van Tremelo verwijdert elk sprietje onkruid. En dat is dus voor de paus. Dat is allemaal voor de paus. En zou die hem dan nu zien? Ja, die gaat toch overal op de grond liggen, hè? De technische dienst voorziet alle straten van speciaal voor het pausbezoek ontworpen pater Damiaan-vlaggen. Je ziet, de inwoners van Tremelo kunnen niet wachten om de paus te zien. Ja. Ik zou wel graag de paus zien, hè? Waarom? Dat is toch het hoofd van heel de wereld? Op een parking verderop wordt een gigantische tribune gebouwd van waar 20.000 mensen samen met de paus kunnen genieten van een evocatief massaspel. Ja, en daar wordt al maanden intens voor gerepeteerd door gigantisch veel kindjes die de naam en de geboortedatum van Damiaan gaan uitbeelden. Ik maak een keer een vier, zoals we dat gedaan hebben in de school. Het was die dag ijskoud en winderig, maar dat hield niemand tegen, want alles voor de paus. En dus lagen de kindjes heel de namiddag op de ijskoude straatstenen. De kindjes waren helemaal klaar om de paus te ontvangen en hem vriendelijk te begroeten. Ja. Langzaam, wandelen. En met de handjes zwaaien. We zijn blij. We zijn blij dat we er bij zijn. Het wordt een zeer mooi feest. Ja,
grote voorbereidingen, Jozef. Absoluut. Ik heb bij wijze van spreken een half jaar niet gewerkt, maar vooral met de paus bezig geweest. En als hij dan al komt voor Damiaan in Tremelo, een dorp toen van 11.000 inwoners, dat was een uniek moment. En daar hebben we ook alles voor gegeven. En daar heeft ook heel Tremelo, alle inwoners, daar is men voor gegaan. Maar dat was duidelijk, hè? Want heel Tremelo leeft daar meer dan een half jaar naartoe. Mm-hmm. 2 weken voor zijn komst is eigenlijk alles klaar. Iedereen staat stand-by om te kunnen schitteren. En nu komt het. Op 29 april komen de Tremelonaren. Ja? Tremelonaren. De Tremolonaren. De Tremolonaren. We zijn aan het jammen, precies. Ja. Zal Bart even bellen. Dus ja, is goed. Meedoen. Dus op 29 april komen alle Tremolonaren. Die komen thuis van een drukke week voorbereiden. Die zetten zich neer, die zetten televisie op om ze even te ontspannen. En wat krijgen ze te zien? Ze geloven hun ogen niet. Paus Johannes Paulus II werd vanmorgen opgenomen in het Gemelli-hospitaal in Rome. Hij onderging er een operatie van verscheidene uren. De paus brak zijn rechter dijbeen, vlak onder het heupgewricht, bij een val rond 11 uur de voorbije nacht, toen hij uit bad stapte in zijn appartement in Vaticaanstad. Jozef was er het hart van in. Jozef Erali, voorzitter van het Damiaan-comité in Tremelo, is er het hart van in. Zijn overgrootoom, pater Damiaan, zou in zijn eigen dorp zalig worden verklaard en dan nog door de paus zelf. 1500 mensen zouden in deze tribune een massaspectakel opvoeren, rechtstreeks op televisie. Of dat spel doorgaat, wordt vanavond beslist. We gaan vandaag toch nog zeker repeteren voor het evocatief massaspel. Om ten eerste de mensen die er toch al zo lang mee bezig zijn niet direct te ontmoedigen. En het evocatief massaspel... wij toch de mensen willen laten zien dat we daar heel fel mee bezig zijn geweest. Dat is verschrikkelijk, Jozef. Absoluut. Erg, wat erg. Maar heeft de opvoering dan doorgegaan? Wacht, Luc, wacht. Hij is zo zenuwachtig. Ja, dat is de Instagram-generatie. Ja, ja, ja. Dat is zo, het moet vooruitgaan. Ja. Dat was voor heel veel inwoners van Tremelo, ik ga ze zo noemen, een heel moeilijk moment, maar voor jou nog moeilijker. Je was voorzitter van het Damiaan-comité en familie van Damiaan. Ja. Absoluut, ja. Dat is mijn overgrootoom. Ja, overgrootoom. Wacht, we hebben hier de stamboom, Jozef. Misschien moet je even uitleggen. Dus onderaan rechts, dat ben jij. Hoe ga je dan terug naar Damiaan? Dan ga je naar boven in het groen. Daar zie je mij als 1-jarige. Ja? Mijn vader naast mij. Mijn vader gaat met de gele naar boven. Ja? Dat is hem naast zijn vader. Ja? En hij is de zoon van Stefanie de Veuster. Ja? En Stefanie de Veuster is de dochter van Leons de Veuster, broer van pater Damiaan. Maar voor jou dus dubbel zo emotioneel, want absoluut. Dat is de bloedband. Ja, ja. Dus mijn overgrootoom. Maar Herman Verbrugge, ja. Marksken uit de Kampioenen, ja. Dat is ook familie van pater Damiaan. Absoluut. Serieus? Absoluut, ja. Inderdaad. Dus pater Damiaan is ook familie van u? Ik vermoed van wel, ja. Dus pater Damiaan heeft nog bij Radio Hallo gepresenteerd. Ja. We gaan eens kijken hoe dat verder ging, want die avond zelf is er dat nieuws. En jullie zouden de ochtend nadien samen zitten om te beslissen of het al dan niet plaatsvindt. Mm. Dat moet wel de meest slapeloze nacht uit de geschiedenis van Tremelo geweest zijn. Ja. Want achter gesloten deuren wordt er gewikt en gewogen. En het journaal wachtte buiten samen met de rest van de wereld op het moment waarop jullie beslissing zou vallen. 1,5 jaar lang heeft het Damiaan-comité in Tremelo het massaspel voorbereid. En vanmorgen moest het beslissen het te schrappen. Het is een zeer moeilijke beslissing geweest. We hebben er ook meer dan 2 uren over gedaan om tot een beslissing te komen. En we hebben beslist om alle activiteiten rondom het evocatief massaspel stop te zetten. Het gaat dus niet door. Het gaat inderdaad niet door. Teleurstelling bij de inwoners van Tremelo. Zeker vooral voor de mensen die zich daar al maanden, al jaren mee bezig zijn en zich daar volledig voor inzetten, vind ik heel, heel spijtig. Het was precies zoals een sterfgeval eigenlijk. Ook de bouwers van wat het geboortehuis van Damiaan moest voorstellen waren ontgoocheld. We moesten het geboortehuis van pater Damiaan voorstellen. Ja. Dus dat ging dan kinderen uitkomen die een prachtig muur deden of zoiets zeker. En nu weg? Nu weg, ja. De kinderen hebben nog mee geoefend voor de plechtigheid. En voor de kinderen vind ik het wel jammer.
De jongens die de palmbomen moesten uitbeelden, vinden het ook spijtig. Ik moest met de palmbomen meedoen. Maar ja, nu gaat het niet door, hè? Ja, spijtig. Wat gaan jullie zondag dan wel doen? Thuis zitten. Ja, thuis zitten. Ook voor de lokale economie is dit een streep door de rekening. Aan het geboortehuis van Pater Damiaan staat een verkoopstalletje met wat souvenirs. Echt druk kan je het hier nog niet noemen. Wat gaat er nu gebeuren? Gaat u hier blijven zitten, ook al komt de paus niet? Ik denk het wel. Vooral van het t-shirt verwacht de dame geen spectaculaire verkoopcijfers meer. Een troost, de t-shirts deden het sowieso al niet de best. Ja, deze bakkersvrouw ziet haar droom als een pudding in elkaar zakken. De jongen van Tremelo, Lobby Geens, die heeft dat nu dus op ons vensters willen zetten. Het was dus echt de bedoeling om... Kijk eens als Tremelonaar, we zijn zo fier. We willen de paus dan welkom heten. Dat is allemaal voorbij. Wat moet ik daar nu mee doen? Daarmee wachten? Als de paus nu naar hier zou gekomen zijn, het maakt niet uit hoe. Hè? In een lichtbed, in een rolstoel, met krukken. Er zijn toch mensen genoeg voor om te helpen? Dat zou toch fantastisch zijn? Dat zou toch heel veel betekenen? Als katholieke mens toch al? En vooral Pater Damiaan, dat was een doorzetter. En ik versta dan niet dat hij dat dan niet kan. Dat versta ik niet. Ja, het gaat niet, dus besluit het geboortehuis van Pater Damiaan dan ook maar naar huis terug te gaan. Ja, dus anderhalf jaar lang leeft Tremelo daar naartoe en dan paf, ineens gedaan. Heftig. Ja. Met tranen. Mijn vrouw kan dat getuigen. Ik kan alleen maar zeggen dat aan Tremelo een enorm historisch moment is voorbijgegaan. Er is geen enkel dorp, gemeente van die omvang die een persoon van dat niveau kans heeft gekregen om hem te ontvangen. Een pausmobiel door uw kleine straatjes. Het had wat geweest. Tremelo is daar nooit over geraakt. Ja. En ik vind dat men dat Tremelo heeft ontnomen. En daar is Tremelo nog altijd heel verbolgen over. Ik ben ook blij dat ik dat hier eens kan zeggen. Maar ik heb de programma's van Steven allemaal bekeken. Ja. En die heeft altijd een oplossing. Ja. Die zegt, om het goed te maken, gaan we nu. Ik haal Paus Johannes Paulus II naar hier. Nee, maar goed, ja, Jozef, je was er uiteindelijk in geslaagd om Tremelo op de wereldkaart te zetten. Absoluut. Heel even, het heeft niet mogen zijn. Het blijft een beetje een litteken in Tremelo. Ja. En voor de VRT eigenlijk een gat in het archief. Want wij hadden eigenlijk gehoopt daar een prachtig evocatief massaspel te kunnen uitzenden en in het archief steken en daar fier op te kunnen zijn. Ja. Daarom trokken wij vorige week naar Tremelo in de vrieskou. En ook met enkele kindjes van toen. Bij hun is de leegte nog altijd groot, maar ze zijn jou, Jozef, ook enorm dankbaar. We zaten in de derde kleuterklas bij juffrouw Bea. En als kindje wisten wij dat het iets heel groots was, want we hebben heel veel geoefend. We hebben daar eigenlijk heel veel tijd in gestoken. Je merkt wel als kleine dat er iets groot op til staat. En op school wordt dan al uitgelegd wat er gaat gebeuren en zo. Maar ik herinner mij vooral nog een grote verwarring wanneer dan plots gezegd wordt van ah ja, het gaat eigenlijk niet door. Ik moest met de palmbobbel meedoen. Maar ja, nu gaat het niet door, hè? Ja. Spijtig. Onder de kinderen werd er wel zo'n keer gezegd van allee, die glijdt uit in zijn bad. Die heeft wat pijn aan zijn benen, die kan niet komen. Allee, dus dan vonden wij dat wel tamelijk zwak van de paus, ja. Als de paus nu naar hier zou gekomen zijn, maakt niet uit hoe. Hè? In een lichtbed, in een rolstoel, met krukken. Dat zijn toch mensen genoeg voor om je te helpen? Ik was in shock. Ik dacht eerst dat het een grap was. Hier hing ook zo'n collectief gevoel van gelatenheid. Wij hebben heel hard geoefend. Ik denk bijna een jaar dat wij gerepeteerd hadden op de komst van de paus. En wij hebben zelfs nog blijven oefenen, omdat wij hoopten dat hij toch nog zou langskomen. En het was zeer jammer dat hij uiteindelijk niet langsgekomen is. Jozef Erla heeft toch geprobeerd om Tremelo op de kaart te zetten. En ook omdat hij belangeloos Pater Damiaan heeft willen eren. En ik vind dat we dan toch die grote bezieler niet mogen vergeten. Allemaal klaar!
Die is altijd achter ons blijven staan en achter heel het project blijven staan. Jaren later, tot op de dag van vandaag. Cirkeltje is rond. Voilà. Met Jozef Erali. Ja. Voilà, Jozef. Mooi. Mooi. Samen met je grootoom vereeuwigd. Ben ontroerd. Absoluut. Ik wil erbij vertellen dat dat vorige week donderdag was. Het was ijskoud, min 8 graden. En toch vonden de tremelonarezen, ja. Maar meer dan normaal dat ze in die barre, barre kou jou zouden eren. Dus geweldig. Voilà, kijk. Wij zijn ook blij, want zo is het gat in het archief ook een absoluut beetje gedicht. En er is trouwens nog iemand die een cadeautje heeft voor jou, maar ik moet ze eerst even naar hier halen. Dag mevrouw van het Damiaanwinkeltje. Hallo. Ja, hallo. Ja. U wou Jozef nog iets schenken, hè? Ja, iets dat ik verkocht heb in een tijd. En ik deed dat graag. Ja. Heeft u uiteindelijk de andere t-shirts nog kunnen verkopen? Dat weet ik niet meer. Weet echt. Ik niet meer. Ik, echt waar, dat is zo lang geleden. Oké, okay. Ja. Maar ik verschoot er ook van, allee, ja. Serieus? Van de beelden terug te zien? Geschrokken. Ja, ja, van mijn eigen, niet. Sorry. Maar dus, Jozef, mevrouw heeft nog een cadeautje voor u. Ja, voilà. Alsjeblieft. Oh. Dat bent u. Misschien even aan de camera tonen. Kijk, voilà. Hier hebben we... Mag je terug? Alsjeblieft. Ja. Alsjeblieft. Bedankt. Oh. Okay. Oh. Ja, ja, ja. Voilà. Hartelijk dank, mevrouw. Ja, ik ga u terug wegstappen. Is dat goed? Alsjeblieft. Ik ga u terug wegstappen. Ja. Ben je blij met de t-shirt? Absoluut. Kan je misschien eens aandoen op het werk? Ja. Het archief van de openbare omroep zit vol muziek. Dat zal jullie niet verbazen. Al 65 jaar lang zendt de Vlaamse televisie liedjes uit. En dat om het leven van de Vlaming op te fleuren. Maar ik ben op een best gek nummer gebotst. Waar gaan liedjes meestal over, Luc? Liefde. Liefde, ja. Eenzaamheid, verliefdheid. En boten. Soms over boten, inderdaad. Maar ik ben eigenlijk een nummer tegengekomen dat totaal ergens anders over gaat. Dat is Bobby Ranger. En dat nummer komt uit 1981, toen Boudewijn 50 jaar was. Bobby, dat was jij, hè? Ja, het schijnt, hè. Ik heb er geen goede herinneringen aan. Is het echt? Ja. Ja, ik was wel zeer gefascineerd toen ik het nummer zag. Was dat een vraag van het Koningshuis om dat nummer te maken? Nee, dat was een idee. Ik had me al goed geboerd met mijn Singing High UPA. Ja? Waar ik een gouden plaats voor gehad heb destijds. En dan was er Rick Vervecke die tegen mij zei... Bob, als je nu iets over de koning schrijft, dan gaat hij waarschijnlijk weer een hit hebben. Boudewijn was toen wel een zeer populaire figuur. Hij was een populaire mens. Ja. En dat is ook de reden dat het gebeurd is. Ja, ja, ja. Het nummer is uit 1981. Dat is het jaar... waarin MTV van start ging, de videoclipzender. Als ik jouw fragment zag, merk ik dat de videoclip toch nog wat in zijn kinderschoenen stond. Die cape, die is rot versleten, denk ik, op de BRT. Zelfs Eddie Wally heeft die aangehad. Serieus? Ik schaam me daar een beetje voor, want ik begrijp niet waarom de regisseurs van die tijd mensen dwongen van zoiets te doen, eigenlijk. En ik heb zoveel nummers op de BRT gedaan in goede shows. Ja. Allee, ik bedoel niet dat deze show niet goed is. Ah, dank u. Ja, kijk, Bobby, we kunnen niet alles hebben wat we willen. Ik had ook graag Temptation Island gepresenteerd en ik zit hier. Ik heb aan DJ Jolotanker gevraagd of hij een remix wou maken. De Studio Brussel luisteraar heeft er daarnet al kunnen van genieten. En wij gaan er op het einde van de aflevering op dansen. Goed? Dat is heel goed, Steven. Oh, en voilà. Bedankt, Bobby. Ja, graag gedaan. De voorbije 10 weken hebben we meer dan 70 mensen vanuit het archief naar deze zetel kunnen zappen. En
was eigenlijk een ongelooflijk toffe ervaring. Sommige van die mensen hebben we zelf teruggevonden. Anderen hebben we gevonden via de hulp van de Eénkijker. En dat was echt heel dankbaar. Dat is eigenlijk een gigantisch netwerk van kijkers dat thuis meehelpt om die mensen terug te vinden. Merci daarvoor allemaal. Dit is de laatste aflevering van Algemeen Nut. Maar ik heb er toch nog twee gevonden. Zouden jullie even plaats willen maken? Ik breng jullie straks terug. Goed? Veel plezier. Welkom, Jeroen. Dank u wel. Welkom, Maurice. Dank u, welkom. Merci. Kennen jullie elkaar? Nee. Nee? Eigenlijk niet. Nooit gezien. Maurice, ik was begin deze week nog op zoek naar jou. En dankzij deze mevrouw hebben we jou dan gevonden. Nadia Peters die zegt op Facebook... Wij kennen hem. Hij is vaste klant bij ons op het reisbureau in Putten. Het is Maurice Vermeers. En ze had daar juist de bril op gezet om zeker te zijn dat jij het was. Ja, dat klopt. Ik ken die. Ja. Maurice, jij was me opgevallen in een fragment van De Zevende Dag. Ik heb alle afleveringen van De Zevende Dag bekeken, Maurice. En ik moet zeggen, ik ben niemand, nooit of te nimmer, tegengekomen in het publiek van De Zevende Dag die zo nonchalant zat op te vallen. Ja. Dit is De Zevende Dag. De wat ja, het programma is vertrokken. En kijk eens wie daar achteraan met een pet in het publiek zit. Dat is Maurice. En hier zien we jou terug, op je gemak. Voilà, laat maar komen dat debat. Zie eens hoe relaxed je daar zit. Voilà, what could possibly go wrong? Ja, Maurice, wat ik me afvroeg, was dat een statement? Dat was eigenlijk voor te zien hoe dat de VRT met diversiteit omgaat. Zo zeg. Ja, omdat ik zeg, je ziet zo weinig mensen in het publiek zitten, bijvoorbeeld van andere nationaliteiten. Ja. Of bijvoorbeeld bij de hoofdtekstel. Je ziet er nooit iemand niet zitten met een hoed. Of het is een acteur of een artiest. Maar voor de rest, zie, dat zal ik eens proberen. En blijkbaar heeft dat gewerkt. Om diversiteit te promoten op de Vlaamse televisie? Ja, nu nee, kom ik kijken hoe dat ze erop reageerden. En blijkbaar heeft er niemand op gereageerd. Dus ik heb dat... Ik heb gewoon in dat publiek gezeten en ik zat goed in beeld. Dat was, ja. Dat was ook de bedoeling. Ik ga je in de gaten houden, want ik ben er zeker van dat jij af en toe in het archief van de toekomst ook nog wel eens zal opduiken. Ik hoop het. Ken jij Jeroen? Weet je nog altijd niet wie jij is? Nee. Nee? Van wat moet ik u kennen? Ja, dat zal hij misschien vertellen. Dat is gemakkelijk, Jeroen. Ja, dat vind ik ook. Okay, ik was vorige week nog op zoek naar hem. Heb je al een cadeautje besteld? Ja. Kom eens hier. Dat was jij, Jeroen. Dat klopt. Ja. Een echte peuter. Een neuspeuter. Een neuspeuter. Ja. Nu, ik moet toegeven, we hebben ongelooflijk lang naar jou gezocht. Ik heb dit fragment een aantal maanden geleden gezien en dan met heel veel mensen gezocht, maar jou nooit gevonden. We laten dat vorige week zien en een minuut later weten we al wie je bent. Dus ik ben blij dat je er bent. Dank u wel. Wat ik me afvroeg, je was toen op zoek naar Zwarte Piet. Waarom precies? Het was een robot-sint en die sint zat daar eigenlijk alleen. En ik had zoiets van, allee, dat is een duo, hè? Zwarte Piet, Sinterklaas. Ja. Alleen de sint zit hier, waar is Zwarte Piet? Laten we nog eens kijken naar dat fragment. Heb jij al een cadeautje besteld? Ja. Kom eens hier. En vertel eens wat over je wens. Wat zou jij het liefst hebben? Aha. En jij denkt dat al je wensen in vervulling zullen gaan? Ben jij echt braaf geweest? Ja. Wat? Alleen brave kinderen krijgen wat van Sinterklaas. Ja, maar waar zwarte piet? Nou ja, we zullen wel zien. Laat dat maar een verrassing blijven. Zorg maar dat je je zo flink mogelijk gedraagt. Dan gaan heel veel van je wensen in vervulling. Waar zwarte piet Sinterklaas? En ga jij al naar school? Ja. Zo, zo. Ik hoop dat je altijd zeer lief zal zijn voor je mama en je papa. Heb je Zwarte Piet toen nog teruggevonden? Nee. Dus die vraag is toen onbeantwoord gebleven. Ja. Laat ons eens kijken waar Zwarte Piet nu is. Dag Piet. Dag Steven. Hallo. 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 Jeroen was 32 jaar geleden op zoek naar jou. Bij deze gevonden. Dank je. Wou je hem nog iets vragen toen? Ja, allee, ik was toen verzot op Snoop. Wel,
Dat komt eigenlijk supergoed uit. Ik ga je een snoepzakje geven. Placé Roentje. Dank je. Maurice. Dank je wel, dank je wel, dank je. Steven, ik zou eigenlijk iedereen van het publiek eigenlijk een zakje snoep willen geven. Ah, dat is lief, dat is tof. Ja. Ik heb daar... Maar die klinken precies alsof ze nooit eten krijgen. Ja. Zo lekker. Ik heb daar een handig trucje voor. Kijk, Piet. Dankjewel, Piet. Doe veel groeten aan Sinterklaas. Dat wil ik zeker doen. Ik ga je terugstappen. Is het bestemming Spanje? Jazeker, nog even wel voor de voorbereidingen. Oké, en wij zien elkaar in december. Tot dan. Merci, Piet. Ja, jullie zijn twee van de 70 mensen die ik heb teruggevonden. Dat is eigenlijk maar een fractie van de honderdduizenden mensen die ooit op de Vlaamse televisie zijn geweest. Daarom een speciale oproep in deze laatste aflevering. Bent u ook ooit op tv geweest en was uw bijdrage op een of andere manier van algemeen nut? Of kent u iemand die bijgedragen heeft aan de opdracht van de openbare omroep, zoals Maurice? Laat ons iets weten. En wie weet zien we elkaar binnenkort hier in de zetel. Mail gewoon naar vanalgemeennut@vrt.be. Voilà. Als het niet stoort, ga ik Luc en Jozef terughalen. Goed? Geen probleem. Merci, mannen. Ah, oei. Rob, hallo. Welkom. dat is wat te vroeg. Zullen we volgend seizoen afspreken? Ah, dat is ook goed. Ja? Ah, wel fijn. Kijk er naar uit. Merci, Rob. Graag gedaan. Welkom terug van waar jullie ook mogen geweest zijn. Ondertussen kennen jullie elkaar al een beetje. Maar mensen die elkaar pas kennen, waar praten die meestal over, Luc? Over het weer, hè. Absoluut. Het weer, inderdaad. Absoluut. We zijn eigenlijk altijd benieuwd wat voor weer het wordt. Koude lucht, warme lucht. Eigenlijk gaat het alleen maar over lucht verkopen. En net daarom is de verkoper van die lucht zeer belangrijk. De BRT had dat van in het begin al goed door. Ze waren trouwens de eerste na de BBC in Europa die een weerman hadden. Weet je nog wie dat was, Luc? Armand Pien, natuurlijk. Armand Pien, die jij nog persoonlijk gekend hebt. Het was een groot talent. Hij zette meteen zijn stempel op het weer. Ja, Armand had een speciale manier van markeren met een lippenstift. Min 13 in Moskou. Oh, en dat is al aan het afbrokkelen. En was dat lippenstift van zijn vrouw of gebruikte hij wasco's waarmee zijn vrouw haar lippen deed? Pien had ook een woord uitgevonden, de straalstroom. Maar wat zegt hij? Dat ik moeilijke woorden gebruik? Maar straalstroom, dat is toch niet moeilijk? Dat is een rivier van lucht, een luchtrivier van 800 kilometer breed. En hij kleurde het weerbericht geregeld met didactisch materiaal. Ik krijg hier iets van onze Francis, onze studiomeester. Kijk, ik zal het maar aanwijzen. Eigenaardig niet, maar min 5, min 7, min 6, min 2, min 4. En dat heb je... Ja. Legendarisch weerman. Armand Pien heeft 37 jaar lang, vanaf dag 1, elke dag het weer gebracht. En dan, eind jaren 80, was het tijd voor een nieuwe generatie. En het was nog een beetje zoeken naar een nieuw icoon. Nieuw is ook dat u vanaf nu elke dag uitgebreid wordt ingelicht over het weer in het journaal. En vandaag gebeurt dat door Hilde Simons. Vandaag was het een echte rotdag. Hoe lang gaat het nog regenen? Een vraag voor Ron Cornelissen. Ja, en het blijft maar regenen. Erik Hooymans. Samen met de onweders kan er trouwens plaatselijk erg veel neerslag vallen. Peggy de Meijer bekeek voor ons de kaarten. Geloof het of niet, er zit verbetering in de lucht. Weerman Bob de Richter. Wel, je denkt toch niet, André, dat ik in zo'n weer zou gaan buiten staan? George Kuster, wat wordt het? Een laatste weerbericht uit een herfstreeks. En de echtgenoot van Hilde Simons hier, die deed ook het weer. En voor het weerbericht is Frank de Bozer, onze gids vanavond. Zoals het vandaag was, zo wordt het morgen. Ja, van die generatie is er eigenlijk maar één weerman overgebleven. Frank. Die is ook uitgegroeid tot een icoon. Ik ga hem naar hier halen. Vreemd om mezelf terug te zien. Is dat zo, ja? Ja, toch wel. Ja, toch wel. En nog een snor. Wow. Ja, inderdaad. Dat is geleden van het vorige millennium. Ja. Nu, jij bent overgebleven als enige weerman samen met
Sabine, maar jij bent de weerman van Vlaanderen al heel lang. Ik ben je auditie in het archief tegengekomen. Ja. Herinner je dat moment nog? Dat moet in 85 zijn geweest. En ik dacht in de buurt van de bende van Nijvel had toen net in Aalst toegeslagen, denk ik. Oei. Heel lang geleden. Want opeens stond het hele kot in rep en roer. Laten we nog eens kijken naar eigenlijk een historisch moment. De allereerste keer dat jij voor een camera staat. Ah. De auditietape. Weet je nog wat je moest doen met je handen? Oh man, dat was verschrikkelijk. Ja. Men wou niet dat onze handen uit beeld waren, want dat was dan afgehakt. En het resultaat was dus dat je handen ongeveer op deze hoogte waren. Laat ons eens kijken. Tijdens het tweede deel van de nacht kan zich mist vormen. Kijk, je handen rusten op elkaar op een heel natuurlijke houding. Alsof je een ingebeelde kaars vasthoudt. Of een smoske. Maar nadien wordt het opnieuw mooi en zonnig. Met maximum temperaturen tot 7 graden in het centrum van het land en aan de kust en 3 graden in de Ardennen. Ja, gelukkig was die linkerhand regisseur niet opgevallen. Oké, jong. Wat was dat? Ja, juffrouw Hilde deed die dag ook auditie. Jullie deelden niet alleen het bed, maar ook de microfoon. Even testen. Tup, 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 tup. Je was best zenuwachtig, want je moest natuurlijk in de voetsporen van Armand Pien treden. En je had niet je juiste schoenen aan, dus doe je ze maar uit. Nu, 2 jaar later ben je dan effectief van start gegaan. Heb je snel de juiste houding gevonden? Ja, het is te hopen. Nu, Frank, ik heb heel veel weerberichten met jou opnieuw bekeken. Het zijn er gigantisch veel. En wat me opviel, is dat je altijd geprobeerd hebt om er iets in te steken. Was jij je daarvan in het begin bewust van? Kijk, je mag zeker niet Armand Pien nadoen, want dat ging absoluut niet. Maar je moet proberen je eigen stijl te ontwikkelen. En ja, ik heb wel iets met taal, ik vind dat wel leuk. En dan af en toe een beetje zo'n jeu de mots daarin steken. Ja, dat zit in mijn hoofd en dat zit in mijn buik. En ja, dat knalt er gewoon uit. Tijdens jouw eerste jaren als weerman viel je taalgebruik echt op. In 1 weerbericht dat ik teruggevonden heb, zit 5 typische Franktermen. Goedenavond. Je maakte nieuwe woorden zoals wolkenpluk. Vanochtend nog trok deze wolkenpluk weg richting Duitsland. Niet alleen wolkenpluk, maar ook wolkensliert. En wachten op een nieuwe wolkensliert. En van daaruit valt een emmertje water. De weercomputers hebben het over een emmertje water per vierkante meter. Dus moest het kwik een stapje terugzetten. En het kwik zet een stapje terug, maximaal tot hooguit 19 graden. En dan nog een flinke scheut wind erbovenop. En vanaf vrijdag doen we nog een flinke scheut wind bovenop. Op 1 september 1997 zit niet alleen het weer in een nieuw jasje. Hallo. Zit mijn jasje goed? Zit mijn dasje goed? Het is tijd voor het nieuwe grote TV1 weerbericht. Dus nog meer plaats voor wolkenplukken? Dat komt omdat er een wolkenpluk naar ons op weg is. Maar hier ligt al een nieuwe natte dweil klaar en die krijgen we dan donderdag. Dat is zeer plastisch taalgebruik waarmee jij de prijsklare taal wint in 1999. En dan op 22 augustus 1999, aan de vooravond van een nieuwe eeuw, is er iets veranderd. Goedemiddag. Ik hoef het u niet te vertellen. Wat hoeft hij ons niet te vertellen, Luc? Snorken. Ja. Snor was weg. Ja. Wel, was, de totale zonsverduistering was er net geweest in 11 augustus 99. En ik had gedacht, bon, snor weg. Dat was misschien wel even schrikken. Ja, dat is waar, maar nu is het al 19 jaar zonder, dus nu is het dus gepasseerd. Laten we even verder kijken. In 2003 zit je in een nieuw decor met een nieuwe hittegolf en een oud nieuwsanker. Een echte hittegolf in het land, nu ook officieel. We praten erover met Frank de Bozer, onze weerman. Ja, Frank zou onze weerman niet zijn mocht hij geen kwinkslag meegebracht hebben. Ik stel voor dat we de naam van dit programma, Het Weerbericht, dat we dat veranderen in Koken met Frank bijvoorbeeld, want de hitte is echt waar ondraaglijk. In 2005 sluit Frank elk weerbericht af met een verleidelijke knipoog. Zo, een fijne avond nog hier bijeen. Graag tot morgenmiddag. Dag. Heb je het gezien? Laten we nog eens kijken. Heel subtiel tussen die bollen. Voilà, daar is het.
Vanaf 2 februari 2009 lanceert Frank een iconische uitspraak. Nog een fijne avond bijeen en morgen ben ik er weer met meer weer. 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 Ja, je deed dat zonder over je woorden te struikelen, dus struikelde je in 2013 maar over iets anders. De beste dag van de week. Niet dat we wonderen mogen verwachten, dat vertelde ik gisteren al. Vanaf 2015 experimenteer je met een aantal thema-uitzendingen, zoals het Halloween-weerbericht. Het is een gevaarlijke nacht. En morgen... Morgen is het de beurt aan Sabine. Als ze tenminste de nacht overleeft. In 2017 is het weer tijd voor een nieuwe stijl. Zo, dat was het allerlaatste weerbericht oude stijl. En morgen ben ik er weer met ander weer. Oei, nu stonk het hoor. Waar is de uitgang? En dan de dag nadien ontdekken we, na al die jaren, dat je ook benen hebt. Welkom bij het totaal vernieuwde weerbericht op 1 met een virtuele studio. Helemaal virtueel en heel veel digitale snufjes. Vorig jaar was je 30 jaar te zien op de openbare omroep, Frank. En daarom werd je terecht gepast in de bloemetjes gezet door de VRT. Morgen zijn we er weer met meer weer. Alsjeblieft. En op de vraag hoe de toekomst van het weerbericht er zal uitzien, antwoord je uiteraard met een knipoog. Ja, het is misschien tijd voor verandering, maar ik ga niet in mijn weerkaarten laten kijken. Armand Pien heeft het 37 jaar gedaan. Binnen 4 dagen doe jij het al 31 jaar. Mm-hmm. Ik hoop dat je nog minstens 31 jaar doorgaat. Maar volgens mij, Frank, is het tijd voor een nieuwe gimmick. Ah. Jouw handelsmerk, De Gimmick. Ik ben zo vrij geweest om er zelf ook al eens even over na te denken. Okay. Als je dat niet erg vindt. Kijk, eigenlijk heb je het zaadje voor het weerbericht van de toekomst zelf al geplant in 2006. Kijk even. Zo, een fijne avond nog hier bijeen. Graag. Tot morgenmiddag. Ja. Dat is die knipoog. Mm-hmm. Eigenlijk heel tof. Dat is heel vriendelijk naar de kijker toe. Hè. Dat komt lekker binnen. Knipoog, dat is vriendelijk, dat is lief. Dat doet me eigenlijk bijna denken aan iets waarmee je regelmatig sms't. Een smiley. Een smiley, inderdaad. Jij zou eigenlijk, kijk eens... Frank is eigenlijk een soort levende smiley. Ja, ja, ja. Dit kan de basis vormen voor het weerbericht van de toekomst. De levende smiley. Kijk, bijvoorbeeld, deze smiley is ook iets wat vaak gebruikt wordt. Zou je die kunnen uitbeelden? Ja. Ja, dat is op zich een goed idee. Natuurlijk, je kan onmogelijk al die emojis, zoals dat tegenwoordig heet, zelf uitbeelden. Ja? Dus ik ben zo vrij geweest om er een aantal te ontwerpen. Logisch, ja. Tuurlijk. Die eigenlijk perfect passen bij de verschillende weerstypes die jij dan eigenlijk functioneel kan gebruiken. Want tegenwoordig moet je kort en krachtig een boodschap kunnen poneren. Mm-hmm. Kijk, bijvoorbeeld deze zou je kunnen gebruiken voor nachtvorst. Ja. Dit is wolkenpluk. Mm-hmm. Ja. Even kijken. Dan heb je een miezer, als het miezert. Uh-huh. Een beetje straffer heb je regen. Maar je hebt natuurlijk ook echt stortbuien. En als het echt verschrikkelijk is, dan heb je strontweer. Maar ook... Maar ook op de kaart kan je jezelf gebruiken, Frank. Kijk, bijvoorbeeld hier hebben we depressies die langzaam over ons land trekken. Mm-hmm. Ja. Dan hebben we de kaart van dit weekend. Laten we die even bekijken. Je ziet, in het binnenland is er stortregen en aan de kust volgens jou terrasjesweer. Ja, maar... En dan, wat is dit, Frank? Dat is iets boos. Ochtendgrijs is dat. De ochtendgrijs. Ja. En dan hebben we een zwakke noordoostenwind. Ja. Dit is stevige wind, Team Beaufort. Ja. Dit is voor hagel. Enig idee waar dit voor dient? Smog. Smog, goed zo, leuk. Ja. En deze, dit is voor kans op CO-vergiftiging. Wow. Dit kan je gebruiken voor een zwoele nacht, Frank. Ja. En dan deze, Frank. Oh, wauw. Sorry. Ja. dit is badpakkenweer, zou ik zeggen. Nee, morgen is de beurt aan Sabine. Voilà. Dit, Frank, is volgens mij de toekomst van het weerbericht. En de toekomst begint, als het van mij afhangt, morgen. Jij mag vanaf morgen tot en met maandag proeftesten met de emojis. Okay. Wat denk je? Yeah.
Ik ga zeker kijken. Ik ben heel benieuwd. Hartelijk dank, Frank de Bozere. Allemaal hartelijk dank hier in de zetel en al de mensen in het publiek voor jullie unieke bijdrage aan 65 jaar openbare omroep. Mag ik jou even onderbreken? Ja. Wij willen jou ook bedanken voor die 10 fantastische aflevering. Ik heb altijd trouw gekeken en ik denk echt niet dat ik de enige was. Dus dank jullie. Dank heel graag. Merci. Het was een plezier. Het was een plezier om te doen. We gaan eruit met Boudewijn featuring DJ Jolo Tanker. Ben je klaar voor de toekomst, Bobby? Ja, ja. Ah, voilà. Ja. Tot zover van Algemeen Nut. De VRT blijft elke dag van Algemeen Nut. En blij dat wij dat 10 weken lang ook mochten zijn van Algemeen Nut. Bedankt om te kijken, echt waar. En heel graag tot de volgende keer. Dag. Dit was een terugblik. Maar hoe zit het met de toekomst? Bewust Rabobank.be. Veel kijkplezier en vooral ook rijplezier. De BMW X2.